Goedemiddag luisteraars. Hartelijk welkom bij de huisomroep Noordwest-Friesland. Dit is de laatste uitzending van deze omroep en we brengen nog eenmaal het programma De Krant voor u gelezen. Nog één keer goal met de uitsturing van ziekenomroep Noordwest-Friesland terug Zorgcentrum Saxenoord in Frenscher. Hierna wordt de studio oprommen en de apparatuur verkocht. De directie vindt het te kostbaar worden, want wij zitten nog analoog hier op het interne systeem. En het interne systeem is helemaal omzetten naar digitaal daar. En wij kunnen het dus net digitaal nog. En dat moet omzetten worden en dat schijnt dus een kostbare grap te worden. In de heegtijdsdagen waart er uitstuurd in verzorgingstehuizen in Haast, Tjemerum, Wietmassum, Tjom en Frenscher. Nou is dat alleen nog maar in de lijsten twee plakken. Gewoon programma's binnen zelfs te zien op de televisie. De bewoners zullen de uitsturingsbod missen. Dat mis ik wel, want ik had het mogelijk is van die politiek. Dat interesseert me niks. Ik zie dit, de huisomroep, dat vind ik mooi. Lekker rustig en ook heel veel voor oudere mensen. En die anderen die zijn allemaal voor jongeren. Ook voor de 22 vrijwilligers is de eind van de omroep een flinke tebekzetter. Van de Franeker en de extra en van wat dat staat. Daar zoeken wij dus elke week de berichten uit. Nou, en dan lezen wij dat hiervoor. Dat vinden we heel erg mooi om te doen. En we draaien natuurlijk muziek. En we vinden het ook heel leuk voor de oudjes. Want daar gaat het tenslotte om. Want als wij binnenkomen, dan roepen ze al Ans. Draai je vandaag wel Frans Bauer of Willeke Alberti? Als het straks weg is, wat gaat u dan doen? Nou, moet u zien wat er allemaal staat. CD's, dan ga ik maar een CD draaien als ik een muziek wil.